Nee, ik ben je niet aan het tegenwerken. Ja. Gewoon orders van, Ja. wil je dat ding even weghalen, anders sla ik hem je uit. Dit is de openbare weg, man. Ik mag gewoon Je filmen. mag mij niet filmen. Dat is moet je eerst wel. toestemming vragen. Dat Nee, is onzin. niet Ja. waar. Je gaat nu over de scheef. Ja. Nee, ik hoef er helemaal niet op, want ik pak hem af. Nee, normaal, bak hem niet op. Ik wil er niet op. Nou, het is de openbare weg. Ik mag gewoon filmen. Mij niet, als ik dat niet wil. Het is echt niet te Hey, geloven. hey. Zeker nog. Doe even rustig. We gaan, Hey, je bent helemaal gek. ik hoef er helemaal niet op, joh. Wat ben jij nou aan het doen? Ik ben jou aan het filmen. Waarom? Gewoon om dat mee op vast te leggen hoe het hier gaat. Ja. Maar ik wil het. Het ding gaat stuk, weet je wel. Doe even. Het gaat dwars door. Ik wil daar niet op. Doe even normaal. Dan heb je dat te vragen, weet je dat? Ja, nou, je laat hem nu los. Nee? Dus je bent bezig met Ja, het is vernieling. jou, maar jij bent gewoon bezig om iemand zijn privacy te schenden. Dit is de openbare weg en dit mag gewoon. Ik doe mijn werk, ik wil daar niet op. Nou, dat, Ik wil daar de gewoon niet openbare op. weg gaan staan. Ja. Tuurlijk mag Laat je dat hier ding zijn. even los. Je mag hier zijn, je komt gewoon niet verder. Ik Maar kom ik ook wil daar verder. niet op. Ik luister naar Helemaal je, niks kennis achter. ik luister naar wat je zegt. Ik kom Oké. niet verder. Ik film wat hier gebeurt. Je gaat mij in ieder geval niet filmen. Als je mij gaat uitfilmen vind ik prima, maar je richt dat ding op mij. Ook nog belaagd ook nog. Prima, Ik laat hem los als je ermee ophoudt. is goed. Oké. Ja, ik sta er zal- altijd veel op, ja. maar ja. Je moet je echt even verdiepen wat allemaal mag op de openbare weg. Want Nou, wat je ik- doet, dat kan absoluut niet. Ik wil daar niet op. Dat kun je willen. En als ik dat niet wil, dan heb jij dat niet te doen. Dat is dus niet zo. Dat is wel zo. Nee, want dit is de openbare weg. Nee, je schendt gewoon de privacy van iemand. Nee, dat is niet zo. Je, Je moet mag je ook niet, verdiepen in de je mag, wet. je mag Dat ook niet iedereen mag je staan te filmen Dit en weet mag. ik wat allemaal. Dit mag echt. Nee. Wat Nou. wil je ermee bereiken? Daar gaat het niet om. De vraag is, mag dit of mag dit niet? Ik zeg tegen je, dit mag. Oké, nou. Dat zijn jouw woorden, maar ik wil er niet op. Nee, nou oké, Klaar. dat is een ander En als jij verhaal. doorgaat, dan pak ik dat ding gewoon af. En Ja, dan nou, dat zoeken, moet we je niet later wel uit hoe het allemaal in Ja. elkaar zit. Waarom sla je hem zijn camera uit de handen? Dat is toch onvoorstelbaar? Dat kan toch niet? Jij staat. Uiteraard. Het ding gaat dwars door midden.